Goeiedag. Ja, Ik ben van Omroep Friesland van het programma Heer. En de wel. ja. En de vraag is, wat hing het op jou boven de bank? Nou, net vol. Oh. Maar misschien toch even shit. Ja, waarom niet? 100% deutscher Schlager. Maar je hebt niks boven de bank, maar je hebt gewoon eekhoorn staan. Ja, ja. Hoe ben je daar zo bij gekomen? Jullie hadden ze ook een jerry kringen. Oh. Dan week een café. En dan boven de bar weer een ranen, daar ging dat spul op staan. En toen hebben ze dat jouw cadeau, jong. Hé? En toen hebben ze dat aan jou Ja, cadeau. ja. Ja? Ja. Waarom? Ja, dat weet ik niet, dat vonden ze mooi. Nou, jou, ik zat er zijn. Ja. Dat die bewaren je wat, hè? Ja? En je ziet altijd naar hier. Ja? Ja. En dan denk ik, dat gaat wat beduimen. Ja? Dan kun je eens naar jezelf zijn. Ja. Zo gaat het, hè? Ja? Ja, mijn partner die is voor het eerst naar de dagbesteding. Oké. Ja, die zit naar in de week. Dus jij hebt een rust. Ja,